Al goed 10 jaar wordt er in Haas manmachtig werken aan een replica van de Witte Zwaan, het schip van Willem Barents. Het schip is nou zo goed als klaar. Het tuig maakt er nog op en er zijn nog wat putsjes ontdekt. Maar bouwmaster en vrijwilligers zullen we weer op de bouw en vooruit naar het moment dat ze met dit bijzondere schip onder zeil gaan zullen. Kluis, kom maar. Zo. Ja, hij is bang voor vreemden. Dat vindt hij helemaal niks. Ik ben Ineke van Santen. Ik ben opgegroeid in Bezijn. Ik ben wat omzwervingen maken terug Friesland. En ik ben nu 25 jaar in Haas. Ik ben voor de tweede keer getrouwd. Ik heb zelf 2 benen uit mijn eerste huwelijk en mijn man heeft 3 benen uit zijn huwelijk. Ik ben op het ogenblik fulltime mantelzorger en ik werk als vrijwilliger bij het Willem Barents project. Eerst een rouwwasje en dan het oorlogsschemaatje en de wc even schemaatje, de boel desinfecteren. En dan koffie zetten van de man, want die beginnen te zien. Ik doe dat alleen nog vreeds, want op oordagen dan ben ik je net en dan denk ik van dan moeten ze er zelf ik maar omdenken. Vandaag ben ik gewoon heel goed, ik vind het heel leuk. Ik werk je daar nog maar 1 dag en die dag is mij eigenlijk wel heel erg heilig. Nou, dan heb ik even geen verantwoordelijkheid naar de meeste werkmantelzorg voor. En dan doe ik eventjes mijn eigen ding, want hier thuis kom ik er gewoon vaak net tot daar. Ja, dat is vlienier begonnen. Toen hebben wij in Lelystad onder leiding van Willem Bosma, die is van het Zuiderzeemuseum, dat is dé autoriteit op traditioneel zeilmaken, hebben wij leshand. Sinds 1986 ben ik daarmee bezig. In het Zuiderzeemuseum, zeilmakerij. En van daaruit een heleboel botters en aki en Staverse jollen gedaan. En een blazer, de TX-blazer die in TX11 die in Workum ligt. Altijd met de hand, naald en draad. Ik heb geen eens een machine. Het team is nu versterkt met 3 mensen uit Hallingen. Van de Willem Barents, dus het gaat prima. Die hebben de bezaan in elkaar gezet. Daarnaast heb ik een heel team van mensen die hier al een paar jaar werken. Ja. En dan kan deze dat kan ook nog. Ja. Iedereen die hier komt werken moet eerst een proeflab maken, normaal gesproken. Nou, de proeflab heb ik je wel lezen. Dit is die noodreparatie. Die maak je bijvoorbeeld dat je aan boord binnen onderwijs en als je dan maar aan de wal binnen, dan komt er een lap oerhinnen. En dan knip je dat rare stuk eruit en dan vouw je dit naar binnen en dan naai je dat vast. En dan is het weer net kreksensterk als dit het is. De kleden zitten aan elkaar vast met een dubbele ronde naad. Dat werd vroeger ook zo gebruikt. Omdat de zelfkanten van het doek, dat was nog niet echt mooi. Nou, kijk, hier hebben we dus een dubbele ronde naad. En dit is nu gewoon plat genaaid. Maar je kan je voorstellen, als de winter in komt, dan komt er echt kracht op. En over al die naadjes verdeeld heb je zo'n centimeter of 10, 20 ruimte in je zeil. Waardoor je weer een extra bolling krijgt. Nog een keer, kijk. Daar gaat hij. En dan nog een keer. Ga je een beetje doorzetten. En zo krijg je dus bolling op een 16e eeuwse manier. Dit is dus de bezaan, het bezaanzeil. Dit puntje hier vooraan, dus onder de bezaan noemen ze de pispot. Want al het water wat erop druppelt, dat loopt allemaal naar dit puntje toe. En dat blijft dus er langs doordruppelen van alles. Oké, even omlopen naar Klaas, die is hier lekker bezig. Klaas is nu bezig met de leuvers, bekleden van de leuvers. Nou, kijk, dit is dus een van de schoothoeken, helemaal bekleed. Het is knijterhard. Je gaat gewoon touw in en gewoon touw uit. Maar je ziet wel dat het echt hard is.
En hiermee kan je dus de zeilen goed in de wind zetten. Hard windsel erop. Stevig werk. Nou, ik heb sowieso een fascinatie voor oud gewot. Of dat nou een moerne is of een oud skip, dat is net zo wichtig. Ik zie het toen op een timmercursus voor vrouwen hier in Haas. En toen kwam dit op mijn paard. En toen ik zoiets van, dit is leuk. Ik ben dan net uitgeleerd. En daar ben ik gewoon begonnen. Zonder een timmermans achtergrond. Omdat het gewoon mooi is om iets te maken. En dat is een uniek project. Er komt een stuk geschiedenis tot leven. En het is gewoon wel vreselijk leuk om daar aan mee te werken. In die tijd waren de zeeschepen bijna altijd 3-masters. Een grote mast, een fokkermast en een kleine bezaanmast op het achterschip. De functie er was, de voorste zijde, de voorste 4, was voor de voortstuwing. En het achterzeiltje, de bezaan, aan de bezaanmast, dat was eigenlijk meer als stuurhulp om het schip op koers te houden. Nou, hier liggen de zeilen. We hebben een groepje van de Willem Barenswerf hebben de bezaanmakken. Die laat je bovenaan. We hopen takken hier in het varier die zeilen op het schip te zetten te kunnen. Ik ben er heel trots op dat ik daar een maaiwerkje mocht. En we hebben Jonk het dus best doen. Ja, dat is toch, ik wil dat stukje geschiedenis, dat ik denk van dat wie toch wel heel stoer van die man uit 1596, dat ze samen op de Bonnefoy naar het noorden voeren. Maar het materiaal wat ze hier, de kleren die ze hier, ik bedoel, mijn hemel, ik had al wel heel veel respect voor de mensen uit die tijd. En ik heel dapper van een gist aan boord en dan wist net zeker als het weer omkomst. Ja, het is nu begin oktober en het is een rare tijd. De corona die neemt toe en we kunnen ook met onze groep niet verder werken. Dat is niet meer verantwoord. Dus wij werken nu met een paar mensen nog de laatste dingetjes af en dan wordt het schip opgelegd voor de winter. We hopen dat we dan volgend voorjaar het zeegat uit kunnen onder zeil. Dat is uiteindelijk het heilige doel.